Dus uw papa staat u hier achter dit huis op te wachten. En, Wat mag gebeuren, hè? Succes. Ja, merci. Dag. Merci. Sorry, ik ben dat zo lang niet achter je gekeken heb. Ja, Ik ben mijn echt vreed. Ja. Dus je weet, mijn lange, ik ben al 14 jaar op PTP. Ik ben ook een beetje door mijn ex-vrouwen. En nu met mijn vrouwtje dat ik ken, heeft ze me de duw en merk voor je te ontmoeten. Ja. En ik kan niet gepijst bij mij willen ontmoeten. Ja. Maar ja, ik weet niet wat te zeggen. And I'm feeling so small. Ik zit al gelukkig nu. Dus wat een grote spanning is weinig. Ja. Nothing at all. And I will stumble and fall. I'm still learning to love. Eindelijk. Na 15 jaar dat ik in feite mijn zoon terugzien, dat ik zei wauw. niet verwacht dat hij zo rood was. Ziet er gezond uit alleszins. Ik denk wel dat mijn leven is veranderd vandaag. Maar dat ik nu voor het eerst mijn echte vader heb gezien. Dat doet wel iets aan mij. En ja, dat was wel heel chic voor hem een keer vast te pakken en hem te zien. En al. Ik hoop dat ik daar nog veel goede dingen mee ga beleven. Ja, dat gaat zeker lukken. Dat ben ik wel zeker. Da-da-da-da-da.